ga ik een nieuw filmpje maken over de bruisballenfabriek. De LOL Surprise ken je denk ik van een vorige filmpje. Vandaag gaan we het hebben over de bruisballenfabriek. De bruisballen zijn bedoeld voor in bad. Nu ga ik het openmaken. Zo ziet het van binnen eruit. Hier zitten ook spulletjes in volgens mij. Ik haal er even uit. Zo ziet de bruidsballenfabriek eruit. Dit heeft verschillende kleurtjes. Hier maken we de bruidsbal mee en dit is glitter. Dit zijn de dingetjes die ik erin heb gevonden. Er is ook een schepje bij. En dit. En er zit dit bij. En de hendel, die ga ik er nu aan vastmaken. Oké. Ik heb hem erin gedaan. Nu kan je draaien. Ik ga hem even weer om. Deze weg. Kijk. Leuk hè? Ik ga deze witte bal erin doen. En een van deze kleurtjes. Eerst moet ik dit ding hierin doen. En daarna doe ik het erin. Zit die stevig? Ja. Die pak ik. Ik heb er een beetje laten vallen, maar we hebben heel veel bakpoeder. Nu ga ik een klein kleurtje erin doen, maar een heel klein schepje. En ik kies voor roze. Ik ga er nu een schepje in doen. Mixen. Het is al een beetje lichtroze geworden, zie je. Nu doe ik er 20 druppeltjes water in, maar dat moet ik wel tegelijkertijd roeren. 1. 2. Oh nee, 2. Nu ga ik een beetje van de citroenzuur in doen. Eén schepje is dit volgens mij. Ik heb het gemixt. Kijk wat ik nu ga doen. Zo is het wel genoeg.
Ik ga er nu een klein geheimpje in verstoppen. Dat parfumflesje vind ik het leukst. Nu draai ik hem weer terug. Nu draai ik deze weer terug. En ik doe de glitter erop. De glitter zit er nu op. Nu ga ik de bal maken. Zo is het denk ik wel genoeg. Hij kan niet meer. Nu trek ik hem weer omhoog. Ik ga het nu een half uur laten drogen. Elle wel surprise wilde heel graag in bad, dus toen zei ik oké. Maar nu moet ik het heel voorzichtig openmaken. Deze even aan de kant. Zo, hij is mooi geworden. Kijk. Ik doe hem nu in het water. Kijken wat er gebeurt. Het heeft zo'n leuk geluid. Kan ik dat dingetje vinden? Het dingetje. Ik zie het dingetje er al. Het parfumflesje. Het wordt zo erg mooi roze. Wacht, ik kan dat ook kijken. Beetje safe. Is er een beetje warm? Oh. Ik hoop dat je mijn filmpje leuk vond. En ik hoop ook dat je me een dikke duim geeft. Tot de volgende keer. Doei!